Jongens, deze was ook de LVK-presentatie. Geweldig. En ze in het begin logen ze geen achter, maar ze hebben flink opgestopt en zitten geworden. Vierde. Zesde, zevende, achtste. Negende. Oh, de klomp wordt al die de achtste of zevende. Oh ja, wie zeggen niks, heb je 37 geworden. Ja, ja. Doe maar voor de andere sliever. Ja, dan komen we dan weer in de oude finale. Ja. En ik is het beste liedje gegeven aan iemand van de wereld. Dat is ook niet geweest, dus. Ja, dat is niet geweest, joh. Als Ivo streed was geweest, dan houdt hij zich alleen in de finale. Wat? Jongens, Don Kiesjot ben in het midden. De meester van de Limburgse carnavalsliedjesschrijver. Dit is, nu is er. Op één steekt man ergens en op twee steekt Justine. En de tweede plaats van hem, die steekt zwaar vast en is niet te geloven. Justine, een hartelijk applaus voor Justine, dames en heren. Luc. Toch moet er vandaag echt naar Spanje. Rini heeft weer gebeld. Rini heeft gebeld, jongens. En ze zei het kind. Even luisteren wie je met Rini is. Rini, wie is er eigenlijk? Dat boven en ik kan er artiesten over optreden. Zullen we nog één ding gaan proberen, Luc? Wat een hotzoen weer. Rini Teeuwen zit dames en heren. Ja? Rini, allee. Nee. Ja. Weer toch niks, Luc. Nog voor Don Kiesjot maar door. Don Kiesjot maar door. Wij mogen de microfoon geven. Ja. Alsjeblieft, Don Kiesjot, yeah! Oké, wat komt er? Hey! En zoekelen. Wir zaten aan de appelen, wir zaten aan de pijn. En als de thee zag, dan wordt de thee gekocht. Ja. Dan kon er op zijn flensken en dan kon ze rustig weer. We waagden onze weg over de hek of door een draad. Van niet naar week dan bij. Ja, jongens. Maar u weg daar in die weg. Hey, komt die mee. Komt die mee. Hey, komt die mee. Komt die mee. Komt die mee. Hey, komt die mee. Komt die mee. Hey, komt die mee. Ja, hey, dan komt die mee. Ja, hey, dan komt die mee. Hoppa, en springen. Wat is er een echte man? Zingen ze in Franse. En wat is een frietje? Zonder mayonaise. En de raad van 11. Een potje. Wat is het leven? Zingen we in Fies. Nou, eerst nog een uur. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Oh, helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Listen to me. Oh, she's a stunner. Die pelsjes zijn bekend in, hè. Nog één dan, en dan nog weer nog. Nog één dan, en dan maak je het goed. Dankjewel. Maar ja, dan hoor ik één keer aan op doen. Wij kunnen zeggen niveau. Kunnen zeggen hoe je achter. Dat zie ik aan, pak hier. Met de schrijver erbij. Ja. Dat moet ook kennen, hè? Zij doet die zo goed aan. Ja, is dat wel? Hij komt dan niet. Heb je die aangehouden, joh? En nu niet moment, jongens, de schrijver en de zanger samen op het podium. Hey, Voor de enige Delft moeten winnen. €2000, Luc.
€2000. Ja. Je bent echt de meest failliete club van Limburg. Weet je dat? Het meest gedraaide op Spotify. En er zijn zoveel stenen. Nou, de Je kloon. wordt gewoon van over te zingen. Wat een rotzooi, ja. Jongens, dat gaat niet zo met vader Guus. Ik er niks van. Snap je daar allemaal niet van? Zo, dan gaan we, hoppa. Aan de gas. Dus, Ik werd vanmorgen wakker en toen ging ik door de club. De gedachten weer al in een zin. Niet zo is het geweest, en stil dat hield niet op. Toen luister wat ik me soms bedenk in. Zo heb ik me bijvoorbeeld in de afgelopen nacht aan een even door de Kiesjot en ik tot iedere dag. Als Adam geen morgen weer, dan had hij hier nog niet gezeten. Dan hoeft het niet meer, en hoeft het niet meer, en ook geen vasteloaves. Als Adam geen morgen weer, dan kost het niet ganz vergeten. Kan zich alles de